Hallo, mijn naam is Mart en ik ben de nummer 3 van Volt Maastricht. Voor de mensen die Volt nog niet kennen, wij zijn een Europese partij en we zijn een groeiende beweging in Luik en we zitten al in de gemeenteraad in Aken. Wij pleiten dus ook ervoor om de problematieken rondom de queergemeenschap op deze manier in alle steden met buursteden samen op te pakken. Ik heb lang nagedacht over hoe ik deze pitch in wil gaan en wat ik wou delen over mezelf. Voor mij is het belangrijk om aan te geven dat ik onderdeel ben van de queergemeenschap. En ik hoop op deze manier ook mensen te inspireren dat je altijd jezelf moet kunnen zijn. Het vervelende, en dat vind ik iets wat ik lastig vind om te delen, is dat je hier eigenlijk moet zitten. Voor ons in Volt is het heel normaal om jezelf te kunnen zijn. Maar sommige mensen vinden dat heel erg lastig om te accepteren. Wij pleiten dus ook voor een Maastricht voor alle Maastrichtenaren. Wat is dan op dit moment de prioriteit? Wij willen heel graag geld geven, extra geld, naar roze in blauw. Zodat in ieder geval op dit moment de mensen die acuut daar tegenaan lopen, tegen onveilige situaties, dat die in ieder geval direct beschermd worden. Maar wij vinden eigenlijk dat het een dieper probleem is. We willen dit met onderwijs eigenlijk op de basisschool al aanpakken. Het les krijgen over gender en seksualiteit. Had ik dat maar toen ik de basisschoolleeftijd had al een keer voorbij zien komen. Het lastige is dat als je iets niet tegen bent gekomen in het leven, dan moet je heel erg veel moeite doen om je erin te verdiepen en te verplaatsen. Dus wij denken dat het op jonge leeftijd al heel verstandig is om daar al mee in aanraking te komen. Zodat je later weet, oké, niet iedereen is hetzelfde en op deze manier kan je dus je eigen leven leiden. Een Maastricht voor alle Maastrichtenaren, dat is het doel. Vaak wordt er over de queergemeenschap gepraat, eigenlijk zoals we het nu doen. Net voor de verkiezingen, een spotje opnemen, advertenties draaien. Maar voor ons gaat het om een vaste stem te geven aan de queergemeenschap. We willen graag een burgerraad introduceren waar mensen over de queerproblematiek kunnen praten, maar ook mensen vanuit de community zelf kunnen praten. En op deze manier willen we toch dat de inspraak van burgers ook direct bij de gemeenteraad terechtkomt. En dat je op deze manier dus ook de problematieken vanuit de maatschappij beter weet te tackelen. Het hart van Europa, dat willen we worden. Maar op welke manier kan je dat het beste doen? Ik denk door naar je eigen hart te kijken en te luisteren, hoe wil jij over straat kunnen lopen? En die omgeving, die willen we met z'n allen gaan creëren en daar zullen we ons heel hard voor in gaan zetten. Ik zeg we, want onze lijst bestaat voor bijna de helft uit queer. En dat is iets waar we super trots op zijn. En op deze manier hopen we ook een veilig gevoel te geven aan de mensen die op ons gaan stemmen. Dat je weet dat in ieder geval deze stem goed gehoord wordt en dat we die willen vertegenwoordigen in de gemeenteraad.